Er ligt alleen nog even. Kom. Wij gaan naar een dennenappel op zoek. Ja, dat zou ik wel doen, want ik weet al waar ze liggen. We hebben heel voorzichtig doen hier, hè? Ja, want het is een mooi dingetje. Dat is wel mooi. Kijk, daar ligt ze. Die erin of die erin? Nou, maar wil je die of die? Zeg maar. Die? Ja. Die? Die erin doen? En dan doen we er ook nog even van die rode in, toch? Hallo! Oh, kijk. In de kleuterschool. Wow. Hallo, schat. Ja, dit is de kinderopvang Bianca en Esmeralda. Vertel het eens. Wat mooi. Heb jij die gemaakt? Oma, En welke heb jij gemaakt? Vertel het eens aan me. Nou, helemaal geweldig. En die ga je ophangen thuis. Ja, en ik heb deze. Nou, laat me eens even kijken. Wat heb je nog meer gemaakt? Leuk jongen. Deze. Heb je een mooie krans gemaakt? Ja, en ik heb ook nog een kijk.